Hier zit er dan, onder de voet van de Oudehouw. Met een mobiele audio- en videostudio in de bus krijgen jonge muzikanten uit heel het land de mogelijkheid om onder begeleiding een noemer te matchen. Ik vind het wel heel bijzonder. Ja, ik bedoel, ze toeren door Europa, maar ja, Leeuwarden is natuurlijk niet een van de grootste steden. Nu wel een culturele hoofdstad. Dus met mijn band zijn we de enige uit Leeuwarden zeg maar, die nu meedoen. En de rest komt gewoon vanuit het land hierheen om met die bus mee te doen. Dus zo tof is het wel gewoon. Nadat de jongeren een schotje oefenen hebben, is het resultaat al aardig. Het is onderdeel van Never Ending Orchestra. Dat is een LF 2018 project en een gearworking tussen Friesland Pop, Stichting Popsport en een tal muzikanten. De culturele hoofdstad vindt het zelf ook heel belangrijk om juist ook voor jongeren en voor de wetenschap wat te doen. Dus het is heel normaal dat al die partners samen bij elkaar komen om dit hierheen te halen.